Burgemeester wezen is een ambt, maar burgerhuid wezen is een variant. Johannes Kramer wordt waasje op nijbeneemd aan burgemeester van Noord-Eerst-Friesland. Een mooi moment om weerom en vooruit te zien. Want wanneer wie Kramer eens het meest grutsk op Noord-Eerst-Friesland en haar inwoners? Eén ding springt er wat mij betreft wel heel erg uit. Dat is dat we er in slag binnen mooi de meerskip om, nooit dat we toch behoorlijke rel aan hand hebben met de oud- en nijviering in 22, dat we het oude hier het nijs net hellen hebben, omdat het hier restig blauw is. En dat had ik vooral te krijgen met het feit dat Elsnien er nog mooi wordt gehad. Kramer had een volle agenda. Hier is er op werkbezitter bij Vleisbedrijf Weidenaar. De leuke kant van het ambt. Maar er binnen echt dregere situaties west. Je maakt je natuurlijk een heel soort dingen mooi en die in het besluit is lastig en het oren minder lastig. En de hele ACC-discussie hier in Dokkum, dat wie wel even een pittige tiert. Net dat dat nou lang hingenblun is, maar dat is wel even iets wat je wel bijbloedt, ja. En wat wie in de momenten dat Kramer dacht, hier doch ik het voor. Daar springt nog even één specifiek punt voor mij even uit. Als je de vliegtuigwrakken die we opgegroeven hebben, zeg maar onder de Zeedijk bij Holwert. Ja, en de mensen die we toen hier hellen hebben. En daar heb ik oude weekend nog een hele mooie brief van krijgen mochten van twee wat oudere dames uit Australië. Ja, en die nog even hun dankbaarheid daarvoor uitspreken. Ja, dat docht je een goed. Dan liet je zien van, dat hebben we maar elkaar goed dingen. Kramer vindt het echt heel bijzonder dat de gemeente hier op nij vertrouwen in hem uitsprutsen had. Ik maak het me zelfs grutsk en ik een beetje dankbaar naar de mensen daar die dat al uitsprutsen hebben mij daar. En ik ben heel blij dat ze dat dienen hebben. En ik ging dus vol goede moed waar zoiets hier bijtekenen voor deze prachtige gemeente, om deze gemeente nog meer naar voren te helpen. Tegelijk staan er echt uitdagingen te wachten. We namen natuurlijk naar de takomsta van hoe zorgen we ervoor dat maar de krimpende budgetten die we krijgen vanuit Den Haag, om toch het goede voor de mensen te kennen en ervoor te zorgen dat de leefbaarheid op een pijl bloedt en dat we dat ik bij elkaar versterken. Ja, dat bepaalt natuurlijk de gemeente hier en het college, net ik, maar ik heb er als procesbegeleider een belangrijke verantwoordelijkheid voor om ervoor te zorgen dat de mensen goed begrijpen waarom we bepaalde dingen kennen en waarom we bepaalde dingen net kennen. En wat hoopt het Kramer dat mensen na oren van zijn nieuwe periode hoe hem zullen? Dan hoop ik gewoon dat die gemeente echt de stiert. Dat de mensen zeggen van, die gemeente is het voor u, zo vielen we het ik. En de burgemeester speelt er een belangrijke rol in. Omdat ik menselijk naar de mensen daar mooi praten kan, wargerhuid wijzen kan. En dat is eigenlijk het mooiste. Burgemeester wijzen is een ambt, maar wargerhuid wijzen is een variant.